De NKC-reis Griekenland op je gemak loopt naar het einde. We zitten nog steeds in de Peloponnesos, camping Triton 2 bij de Repano. En volgens de planning hebben we vandaag een reisdag. De NKC die geeft ons een aantal mogelijke routes. Maar wij gaan vandaag via een oud amfitheater richting het kanaal van Korinthe en dan naar onze laatste Griekse camping. We nemen afscheid van camping Triton 2 en we gaan naar het amfitheater en dat is slechts 30 kilometer. We kijken onze ogen uit naar dit theater. Theater van Epidaurus. 4e eeuw voor Christus. Dus 2400 jaar oud. 55 rijen, 14.000 bezoekers en over de vorm en de afmetingen is heel goed nagedacht. Hele goede akoestiek, voor die tijd dan. Heel goed bewaard gebleven, dit theater, bijna helemaal intact, maar wel steil naar beneden. We rijden weer verder en nu richting het kanaal van Korinthe, 61 kilometer. Dit zijn de westelijke stranden van de golf van Aegina. Hier zie je onze route tot nu toe. Eerst naar het theater, dat ligt hier. Prachtig mooi hoor. En dan gaan we verder richting het kanaal van Korinthe, langs de kust. De kust van de golf van Aegina. En dan zie je daar een heel smal stukje land. En daar hebben ze een kanaal gegraven. Rechtsonder de golf van Aegina, of de Saronic Gulf in het Engels. En linksboven heb je de golf van Korinthe. Het kanaal, dat is maar een hele kort kanaal, 6,3 kilometer. Het is smal, 23 meter en het is 8 meter diep en het is gegraven rond 1893. Alleen maar middelgrote schepen. Je kunt ook nog wat anders doen bij dat kanaal. Voor een paar tientjes kun je je hartslag laten vergroten naar 200. En zoals je aan deze versnelde opname kunt zien, heb je aan beide kanten van het kanaal een brug. En die brug die gaat niet open, zoals normale bruggen, maar die zakken gewoon naar de bodem van het kanaal. En de boten die varen er dus overheen. We verlaten het kanaal en rijden naar Akrata Beach Camping. 75 kilometer langs de kust van de golf van Korinthe. Voor het eerst meegemaakt in Griekenland regen en onweer. Als het goed is hebben we een fantastisch mooie flits op de dashcam op weg hier naartoe. We zitten in Akrata, of Akrata, ik weet niet precies. En het regent pijpenstelen en het dondert en het bliksemt en de stroom is eruit en weet ik allemaal wat. De koelkast staat op gas.
Maar we hebben een lekker koud biertje nu. En we wachten maar af tot het droog is. Als het goed is, hebben we morgen een excursie. Daarover later. En als het droog is, zo rond 9 uur 's avonds, dan gaan we eens even rondlopen over de camping. En dan zien we dat een aantal leden van onze groep toch wel een hele mooie plek heeft langs het water. Het zijn je gegund. Dat is jullie achtertuin. De volgende dag rijden we met de bus richting Calavrita. Een heel bergachtig gebied. Schitterende uitzichten. Eerst gaat het langs de kust en daarna gaat het de bergen in. Zeer onherbergzaam zou je bijna zeggen. Het is een en al hairpin. Op 13 december 1943 moorden de Duitsers er uit wraak bijna de gehele mannelijke bevolking uit. 1430 personen van 15 jaar en ouder. En aan de rand van het dorp is een zeer indrukwekkend herdenkingspark. Er is hier ook een bergtreintje en daar zouden we mee gaan rijden, maar helaas, hij staat gewoon bij het stationnetje. Door het slechte weer van de laatste dagen is het niet verantwoord om te rijden door de bergen. Deze klok staat permanent op 4 minuten over half 3. Het tijdstip van de massamoord. En dan s'avonds hebben wij ons afscheidsdiner van deze prachtige reis. Zang, dans en cabaret. Robert neemt ons bij de hand, een beetje bluff en dominant. 21 campers met 21 paarden. Zika of actief, lekker chillen als je weet. 21 campers met jeugdige bejaarden. 1, 2, 3, 4, zo. Levens, open en sociaal. Nou zeker. Ja, hè? Ben je het over eens? Ja, Robert heeft wat andere tekens. Robert is, vind ik, humoristisch. Hij loopt alles recht wat komisch. Dat is heel goed. Hij is soms wat chaotisch, maar bijna nooit. En hij is wat lang aan het woord. Tijdens de briefings. Ik zou wel zeggen, naar mijn vriend Harry Jekkers uit Den Haag, als lullig pudding is, dan is Robert toch de oetkar.
En het blijft nog tot laat erg gezellig.